Vaak komen grote verhalen te leven als ze in het lieds verteld worden. Dit is een ideale jas voor in de winter, want hij is lekker warm. Maar ik heb het thuis al genoeg. Dus toen dacht ik, waar kan ik nou goed broeken? Nou, er zitten vluchtelingen op Lesbos die gaan een koude winter te meten. Dus ik breng hem nu naar Akrum, naar Anke-Marije Piebinga. Die zamelt deze jassen in. Auke Selderus? Anke-Marije. Nou, ik heb nog een jas. Hartstikke goed, en dat is die Ruud. Ja, die krijg je van mij. Oh, hartstikke mooi. Ja. Nou, dan lees ik hem bij alle orenjassen. Nou, nee, net bij alle orenjassen, maar bij wat hier nog zit in elk geval. Ja. Ik ben benieuwd wat voor reis die meidje zil. Die jas van mij. Hij maakt het de omgekeerde reis van de vluchteling. Ja. En water moet uiteindelijk dragen, zil. Ja, daar heb ik geen invloed op. Nee, dat weet ik niet. Maar het wordt wel waardeerd. Absoluut. Anke-Marije Piebinga zamelen mij vroeger haar stoersen jassen in voor de vluchtelingen op Lesbos. Het wordt er koud. Nachts doet de temperatuur onder 0. Hé, dankjewel. Tot zo. Doei. Lesbos, een vakantieeiland met pittoreske plaatsjes. Hier komt de toerist daar eerst en geniet het hij van de zinnen en de zee. Maar Soentverline hier vertelt de kust van Lesbos een oorverhaal. Reddingsvesten tjoeg je van de reis van duizenden vluchtelingen vanuit Turkije naar de Griekse eilanden. Zo'n de vluchtelingendeal met Turkije binnen dat er wel minder, maar er komen nog gemiddeld 100 mensen dijzoen, met name Syriërs en Irakezen. Die worden oppikt door boten van de marine die het alle dagen uitvaren op zoek naar vluchtelingen op de Egeïsche Zee. De situatie in de kampen is onmenselijk, zeggen ze. Toilet no good, is food no good, is everything is problem. You start this night is fire, one family is lost. I request Europe because open the border as problem is solved. Hussein refereert aan een bron een weekelien in kamp Moria, waarbij een beppe en een beppensisser omkomen. Moria, met haast 4000 bewoners, is een detentiekamp dat de vluchtelingen de eerste weken in opsluiten worden. Het andere kamp op Lesbos is Kara Tepe. Daar zitten 1000 mensen. Ik denk dat de situatie in de kampen enorm veel van de mensen vergt. Weet je, mensen komen uit oorlogsgebied, hebben een traumatische reis achter de rug met natuurlijk als hoogtepunt het varen wat voor hen allemaal heel eng is. Ze komen hier aan in overvolle kampen met te weinig informatie, met te weinig voeding, met te weinig... Ja, bijna alles is te weinig. En met de winter vat het door is de grutverlet van warme jassen. Die waren verleden week uitgedeeld op Lesbos, zo'n 6000 stuks, alle keer uit Nederland. Als er een grote stapel staat, pak je een lege doos, ga je hem vullen, Tel je hem, schrijf erop en je zet hem klaar voor de bus. Ja, dat is goed. Over 2-3 weken en dan start hier de winter. En we liggen natuurlijk met het eiland midden op zee. En dat voel je echt. Het is andere kou dan in Nederland. Het is hele ijzige, gure kou. En dan is een jas ontzettend belangrijk. Elke nien kregen de tijd om een mooie jas in een goede maat uit te kiezen. En dan wordt echt duidelijk wat de nieuwe eigenaar wordt van mijn winterjas. Do you know that's my jacket? Really? Yeah. Thank you for your yes. Yes. Okay. Thank you very much. Have fun with it. Thank you. De 30-jarige Karwan Hussein wennet met zijn vrouw en tweeling in vluchtelingenkamp Kara Tepe. In augustus stapten ze op een rubberboot met 44 mensen. Daarvoor betalen ze $2400 aan een mensensmokkelaar. Met kinderen huilen, vrouwen huilen, iedereen in de punt is de bida doen. Ja, iedereen kijken, niemand komt helpen eigenlijk. Nou, wij komen naar, bij Vlosbos. Was gelukkig komen die politie ons gehaald naar hier. Karwan spreekt goed Nederlands omdat hij 4 jaar lang bezocht had om in Rusland een verblijfstatus te krijgen. Maar dat mislerde. Hij moest waarom naar Irak, maar vlechte weer voor ISIS dit keer. Op Lesbos is het leven in kampen hut en daarom gaan ze op wij naar een demonstratie in Mytilini, de haatstad van Lesbos. Honderden vluchtelingen roepen dat Europa helpen moet.
stel dat jij 1 vierkante meter hebt met een kleedje en met je kinderen en met 2 slaapzakken daarop en een hoofdkussen. En er komt elke dag iemand bij en je ziet gewoon jouw vierkante meter gewoon letterlijk gewoon kleiner worden. Je bent je slaapzak op een gegeven moment kwijt. Dus je houdt steeds minder over, terwijl wat je had al eigenlijk niks was. Ja, stel dat jij vader daarvan bent en met je kinderen daar zitten. Op een gegeven moment word je gewoon boos. Ik Karwan wil voort met zijn gezin, zo gauw mogelijk. Eigenlijk ik wil naar IJsland gaan. Waarom? Omdat daar is helemaal rustig land. Wat ik heb gezien in mijn land, ik wil niet mijn kinderen nog een keer zien dat. Nooit. Ik wil niet. Omdat heel slecht. En in IJsland heb je een warme jas nodig. Zeker.